ze al klaar zijn? Nee, Gertje. Jij gaat niet achter de coulissen. Kom maar terug. Dat komt nooit goed als jij daarachter gaat. Ja, ik kan het weten. Misschien moeten we het nog eens opnieuw proberen. Gertje, kondig jij ze nog eens aan? We herbeginnen nog eens. Ik wil graag het applaus vragen voor de klas van juf Katrien. Ik denk dat het gaat gebeuren, Gertje. Denk het ook. Daar staat toch wel iemand achter, hè? Ik zal toch wel eens echt moeten gaan kijken. Ze stonden toch op programma, hè? Oei, even kijken, Karen. Op mijn programma stond ze op, ja. Juf Katrien, ja toch bij mij? Had dat zo iets met cowboys en indianen? Ja, dat dacht ik ook, ja. Nou, misschien moeten we het nu toch nog eens proberen. Wat denk je, Zal ik Gertje? nog eens proberen? Ik zal het nog eens proberen. Misschien moeten we dan eens een dik applaus op voorhand. Beste mensen, handen nogmaals op elkaar. Hier komen de kleuters van